ze kortrok draagt, mooi vieze vleugeltjes. Die komt daar en die roeit wat aan, dus vervast mij soeteliekie. Snoeiend, zoutvleesfraai, leek op een jong van tiedeldraai. Tikkie aan die deur, dit is Jannie met jouw vleur. Jannie, hou jou dier maar vast, dan kan jij je gevreesd die zal sluk, want die krolik is van blik. Nee, Jannie, nee, die heeft het sterk, hij kan die sterk bij handen werk. Die klok heeft s'avonds toe afgeslaan, die twee mensen is naar bed gegaan. Jannie en Sannie heeft opgebleven, want die twee wil een beetje vrij. Jong komkommer, pluk je hem af voor een bij zomer. Lees een schildpad in zijn dop, dus